Ik kan me voorstellen dat ik teleurgesteld ben. Ja, heel erg. Kon zo'n goal vallen vlak voor tijd? Ja, onbegrijpelijk. Volgens mij werd het week in week uit erover over dat soort momenten. Ja, dat tuimt er die toch in. Ongelooflijk. Heeft ook met de kwaliteit van Mengeling te maken, denk ik? Nou goed, natuurlijk is Mengeling voor mij een topscorer van onze klasse, dat is duidelijk. Maar dit ben ik eens met Mengeling te maken. Dit heeft gewoon met slecht verdedigd te maken. Ik zat zeker in de openingsfase van de eerste helft, van de tweede helft, eigenlijk te wachten op het doelpunt van Rijnsburg-Bosch, hadden jullie veel meer het betere van het spel. Ja, nou gewoon, maar de eerste helft ook aardig voor elkaar. Eerste gedeelte van de tweede helft hadden echte fases dat we goed omschakelden en gevaarlijk waren. Alleen ja, toen was de laatste bal was steeds niet goed of net niet, dus ontbrak het wel aan vandaag. Het was een echte derby met alles erop en eraan. Dus dat ik een gedeelte in de tweede helft dat je naar binnen moet met je ploeg, dus ik er niet op te wachten, denk ik. Nee, dat is triest voor dat. Daar maak je woorden aan vuil. Hoe erg is deze nederlaag? Nou, vind ik erg, maar we hadden niet hoeven verliezen. Totaal niet. Ik denk dat we meer verdienden over de hele wedstrijd om te winnen dan om te verliezen. Maar ja, goed, dat speelt niet in een wedstrijd. Als je beter bent, of de beste wint niet altijd. Dus dat heb je vandaag ook gezien. Positieve vind ik wel DJ van de Hoeven. Ja, nou goed, we wisten dat DJ al goed bezig was. En DJ krijgt de kans en dat vult hij goed in. En je probeert het juiste puzzeltje op de juiste plek te krijgen. En we zijn iets anders gaan spelen en daar past de DJ perfect bij. En nu? Ja, uithuilen. En volgende week hebben we geen wedstrijd. Ik ga zeker een wedstrijd spelen komende week, want die hebben we nodig. Maar ja, uithuilen en deze week weer erover hebben. Maar goed, hey, we kunnen eindeloos praten wat we willen. Als we dit soort fouten maken, dan kun je eindeloos praten. Dit genut. We weten waar het aan gelegen heeft vandaag en dat heb je al kunnen zien.